Nog 100 meter. Auto versneld. 50 meter nog. Start. Gevallen, paarden onderweg. Bliksemstart in het midden van de baan voor Red Light DZ. Die snelt naar de leiding. Tweede plaats achter het nummer 4 van Ice Dragon. Daarachter is aan de binnenzijde Covergirl. En de vierde plaats is voor Is No Good Derby. Goed gestart geldt ook voor Langeweg Junior met Ines Alki. Die gaat inparkeren aan de buitenzijde. En binnendoor schuift op het nummer 1 van Ian Stardust. Dan volgt de 2, terwijl aan kop nu Ice Dragon de leiding overneemt. De 2, dat is Eden's Boy. En achter Eden's Boy is de aansluiting voor Invincible Volo. En zo zijn de paarden inmiddels op weg naar de overkant van de baan. Gevorderd daar tot zo ongeveer halverwege. En het zijn toch wel favorieten vooraan. Met Ice Dragon die een lengtevoorsprong verdedigt ten opzichte van Red Light DC. Maar aan de buitenzijde komt Jan Baas langzaam maar zeker naar voren met Is No Good Derby. En dat is de ideale gangmaker voor de favoriet, Ines Alki. Eerste 500 meter, 1.14.3. En de paarden gaan de volgende bocht opzoeken met aan de leiding Ice Dragon. Ice Dragon heeft het tempo wat uit de koers gehaald, maar wordt nu gelijk opgezocht aan de buitenkant door Is No Good Derby. Daarachter aan de reling zijde Red Light DC, dan Ines Alki. Daarachter volgt aan de reling zijde Covergirl. En die krijgt nu aan de buitenkant naast zich Ian Stardust. Eden's Boy die moet een beetje gemotiveerd worden. Naast hem, misschien helpt dat, ligt Invincible Volo. Jan Baas nu in gesprek met Jaap van Rijn. Het gaat over de koppositie en wie die wel of niet mag hebben. En we gaan het gelijk zien. Maar Jaap van Rijn lijkt niet al te genegen om af te geven. En Jan Baas dringt niet al te zeer aan. Dan hebben we een tussentijd van 16-3. En gaan ze allebei met de handrem erop de laatste ronde in. Ja, gaat het om een plek bij de eerste 5 die recht geeft voor een ticket naar de finale in Berlijn. 20.000 euro gedoteerd. En het is aan de kop aan de binnenzijde nog altijd die Ice Dragon. Onder druk in het tweede spoor, maar toch ook weer niet echt van Is No Good Derby. Daarachter in een zetel Ines Alki geldt aan de binnenzijde ook voor Red Light DZ. Maar ja, er moet wel ruimte komen, dat is de grote vraag. Achter deze paarden vinden we dan Covergirl aan de binnenzijde van het nummer 1, Ian Stardust. En de laatste 2 die bekijken we vanaf de reling. Dat zijn Eden's Boy en Invincible Volo. Paarden zijn halverwege de rechte lijn aan de overkant van de baan. En op dit moment heeft Jaap van Rijn de zaken ogenschijnlijk onder controle. Derde tussentijd 1.15.9. Is No Good Derby in het tweede spoor ligt erbij. En daarachter maakt Langeweg Junior zijn Ines Alki klaar voor de ultieme eindsprint. En de laatste bocht is daar. Maar dan gaan de laatste bocht in. En de leiding nog altijd voor Ice Dragon. Halslengte voorsprong op Is No Good Derby. En ze zijn inmiddels halverwege de Tjarda bocht. Ines Alki daarachter op plek 3 gaat nu naar het derde spoor. En daarachter zoekt naar ruimte. Maar ja, ga die maar eens vinden. Red Light DC. Paarden komen in de laatste rechte lijn. En Van Rijn die voelt in zijn nek dat daar iemand zit met heel veel over. Maar die kan er niet uit. Aan de buitenkant komt nu Ines Alki. Ines Alki in het midden van de baan. Aan de relingzijde Ice Dragon gaat tussen deze 2 hele grote stappen van Ines Alki aan de buitenkant. Dat geeft hier de doorstap. Wint hier. Laatste 500 meter 15-1. Ines Alki eerste. Tweede plek Ice Dragon. Derde Covergirl. 15-5 voor de winnaar.